Roland Marx, we staan hier zo in het pand van RTV Katwijk. U was net de gast voor een radio-interview. Klopt. U bent de nieuwe directeur van woningstichting Dunavie, woningcorporatie Dunavie. Vertel vooral eerst even, hoe komt dat zo? Hoe ik bij Dunavie terecht ben gekomen? Ja, ja, hoe komt dat zo? ik heb in het verleden best wel wat dingetjes gedaan in de coöperatiewereld. En uiteindelijk was de klus die ik in het Brabantse gedaan had, die was voor mij op een gegeven moment wel klaar. Nou, ik ben in die afgelopen 2 jaar, in die periode, heb ik de keuze gemaakt om te gaan verhuizen lekker aan het strand naar zee in Noordwijk. En op enig moment kwam vanuit de markt de vraag voorbij, gezien de enorme opgave die er bij Dunavie ligt, zowel extern maar ook in termen van ontwikkeling van de organisatie, of dat niet iets voor mij zou zijn. Ja. En zo zijn we eigenlijk bij elkaar gekomen en in gesprek geraakt. U zegt uitdagingen bij Dunavie, intern en extern. Kunt u kort vertellen wat dat inhoudt? Nou ja, extern hebben we natuurlijk een enorme investeringsopgave voor de komende pak een beetje 10 jaar. En dan heb ik het niet alleen maar over een planlocatie Valkenburg, waar natuurlijk enorm veel gaat gebeuren. En ook daar is de rol van Dunavie behoorlijk. Maar daarnaast hebben we natuurlijk gewoon ook al in de bestaande woningportefeuille van Dunavie de komende jaren enorme opgaves. Op termen van herstructureringen, sloop, nieuwbouw. En dat zijn niet de gemakkelijkste trajecten. Dus dat vergt ook iets van de doorontwikkeling van de organisatie zelf. En ja, de kunst is om die twee ontwikkelingen parallel aan elkaar te gaan laten lopen. Zodat Dunavie ook de komende jaren kan blijven leveren van wat ze van haar verwacht gaat worden. Ja, er is een peiling geweest onder Nederlanders die de vraag was, na de coronacrisis, wat is het volgende grote thema binnen Nederland? En dat was de woningnood. Ja, klopt. Herkent u dat? Ja, dat is absoluut zo. De druk op de woningmarkt die is alleen maar groter geworden en die wordt alleen nog maar groter. Dat heeft natuurlijk een aantal redenen. En een van de belangrijkste redenen is natuurlijk gewoon dat we de afgelopen jaren structureel te weinig hebben kunnen toevoegen aan de woningmarkt. En dat is in dit gebied niet anders als elders in Nederland. Dus nu komen een aantal dingen bij elkaar en dat wordt wel een enorme opgave. Om dat, laten we zeggen, kwantitatief, maar ook kwalitatief met elkaar te gaan matchen. Ja, u zei, er komen wat uitdagingen op Dunavie af, onder meer een wat verouderde woningvoorraad. Is dat in Katwijk meer verouderd dan andere gemeenten? Nee, dat is niet exponentieel erger, zeg maar. Dat is een beetje in de lijn wat ik ook op andere plekken in wat andere gebieden heb gezien. Dus daar is het niet heel erg verschillend. Alleen wel het momentum waarop dingen bij elkaar komen. Hè, op het moment dan, als je in de afgelopen jaren bepaalde keuzes onvoldoende gemaakt hebt en voor je uitgeschoven hebt, dan krijg je een beetje een sneeuwschuivereffect, waardoor je maar blijft schuiven met opgaves. En die komen op enig moment komen die bij elkaar. En dan kan het wel eens heel erg veel, te veel van hetzelfde zijn. Ja, en dat wordt uw taak? Om dat in goede banen te gaan leiden. Klopt. Ja. Klopt. Wat gaat Dunavie en uiteindelijk dus de Katwijkse huurders nog meer merken van uw komst naar Katwijk? Nou, Dunavie zal enorm zichtbaar zijn aan worden en blijven. We gaan, op dit moment zijn we volop bezig om te komen tot een nieuwe koers voor Dunavie. En dat doen wij echt vanuit het principe van buiten naar binnen. Dat betekent dat wij onze externe omgeving, waarvan onze huurders natuurlijk de belangrijkste zijn, maar ook gemeentelijke partners en andere zorgpartijen, maatschappelijke partijen, heel nadrukkelijk gaan betrekken bij alle planvormingen en nieuwe ontwikkelingen die wij als Dunavie gaan aanpakken. En daarmee zal onze zichtbaarheid en aanwezigheid, denk ik, vele malen groter worden. Ja, en voor de rest blijft Dunavie bij haar kern, dus sociale woningbouw en that's it. Ja, sociale woningbouw. Maar wat ik net ook in het interview al heb aangegeven, ik ben er voor kwetsbare doelgroepen. En laten we zeggen het middensegment, net boven de liberalisatiegrens. Dat is ook echt wel een doelgroep in termen van toegankelijkheid tot de woningmarkt. Ja, die heel erg kwetsbaar is. Want het is een doelgroep die echt tussen wal en schip valt, letterlijk. Ja, kunt u daar iets voor doen? Als sociale... Daar kunnen wij zeker iets voor doen, absoluut. En dat moet in nauwe samenwerking met de gemeente. Om uiteindelijk ook te komen tot toestemming. Hè, want er zijn regeltjes voor in dit land. Maar dat is allemaal prima te doen. Mits je het met elkaar samen op een goede manier aan de voorkant oppakt. We gaan het in de gaten houden, in positieve zin. Afgesproken. Dank u wel. Helemaal goed, dank u wel.